In de Oertocht volgen we de veertjensten van het Ameloon en Schiermonnikoog. In deze uitzending geven we mij het actiefste baggerskip van Nederland. Had dit baasje een probleempje met de hoen? En komt er dan dit hier een oplossing voor de vertraging met de vaargeul naar het Ameloon? Dat wij bezieken even verderop hier een bochtafsnijding. Dus werd de vaargeul een hele dikke slinger maakt. Maar wel een beetje van nature de drang had om rugtrot te wonen. Dat we daarbij de natuur een beetje helpen. De vaargeul van Holwert naar het Ameloon is een van de meest baggere geulen van het hele land. Een van de oorzaken hiervan lijkt in het verliezen. Heel lang geleden, 700, 800 jaar geleden, lag hier nog een hele diepe kom, de Middelzee. En die is langzamerhand ingepolderd door mensenhanden en dichtgeslipt. En daarmee komt uiteindelijk ook minder hoeveelheid water naar binnen. En aangezien er minder water naar binnen komt, heeft de Waddenzee ook weer de neiging om te willen dichtslippen, opvullen. Dan is er ook nog de Aarsluitdijk. Die had ook nog weer invloed op de stromingen van de Waadzee. En het is zelfs zo dat nevens de prognoses het water meer omheen komt dan dat de zeespiegel dat doet. We zijn aan boord van baggerskip de Ameland van baggerbedrijf Van der Lee. Hoe doe je dat, een vaargeul onderhouden? Hier zien we de sleepkop. Dat is eigenlijk de stofzuigermond die over de bodem heen getrokken wordt. En die zeg maar het slip en het zand oppikt en via een pomp in het beun, in de hopper, deponeert. Ja. En die kun je precies afhangen op een bepaalde diepte. Dus in dit geval moeten we minimaal 3,80 meter moet het diep zijn. De opdrachtgever Rijkswaterstaat, daar hebben wij een overeenkomst mee dat wij de vaargeulen, onder andere of bijvoorbeeld hier Holwert Ameland, op minimaal 3,80 meter diepte houden. En er zit een maximum op 40 centimeter lager of 20 centimeter lager, afhankelijk van waar je zit. En wij zorgen als aannemer of opdrachtnemer, zoals dat tegenwoordig heet, dat die vaarwegen op die diepte zijn. Ze hebben hier geen lift, hè? Nee. Dat is af. Ik denk toch dat ik iets moet gaan proberen. Ze wilde wel bij op, maar niet eraf. Dus ik denk dat ik of moet tillen of ik probeer zo meteen dat ze toch een beetje in de sfeer komt van het gaat vanzelf. Als mijn vrouw beneden staat, misschien dat het dan makkelijker wordt. Ja, zo kan het ook. Zet maar, doe maar gewoon. Jutta. Jutta, kijk eens. Kom een hondje aan. Kom eens hier. Jutta. Op het baggerskip is Jan Visser arriveren. Hij is relatiemanager bij Rijkswaterstaat. Vaargeul onderhouden begint bij een peiling. Uitvoeren van een dieptemeting, dat doet de aannemer. Daarbij kan er heel nauwkeurig in kaart brengen wat ondiepend zit, waar het te min diep is en waar wat gebeuren moet. Nou, aan de hand van die kaarten wordt bezien van kunnen we op hetzelfde plak bijbaggeren blijven of moeten we usaneem de baggervak. Maar we verplaatsen, we willen graag bij de morfologische ontwikkeling meedoen. Ja, op deze vaargeul hier loop je aan tegen grote hoeveelheden slip die van de bank afkomen. En je hebt toch te maken met een behoorlijk dynamisch gebied hier. Waarbij het soms ook gebeurt dat een vaarweg gewoon niet op de locatie te houden is waar je hem graag wilt hebben. Nou, je ziet hier de buitenbocht van de vaargeul. Ja. We gaan nu net het hoekje om. Ja. En je ziet dat de beweging naar die kant is. Echt naar het zuiden. Dat zie je ook een beetje aan de hoogte van het zand. In de buitenbocht heb je flinke hoge ruggen. Hoge afzettingen, veel zand. En de binnenbocht is het heel laag, loopt het heel mooi flauw af. Ja. Nou, zo'n geul zoals deze, de rest van de geul zit ongeveer op 4 meter, 3,80, 4 meter. En hier in die buitenbochten, daar kan het wel 10 meter diep zijn. Dan stroomt het ook flink hard. Oké. Je ziet natuurlijk wel aan een ton, dat het ook flink stroomt. Dus deze delen van de geul die blijven van nature wel op diepte. De volgende toch betrekkelijk grote stap is dat wij bezieken even verderop hier een bochtafsnijding. Dus werd de vaargeul een hele dikke slinger maakt, maar wel een beetje van nature de drang had om rugtrot te wonen.
dat we daarbij de natuur een beetje helpen om dat stukje wat meer op diepte te krijgen. En daar zijn we nog bezig met de tarierings van het hele proces, van die bochtafsnijding. En dat zal dan, als het rogeert, ongeveer 4 tot 5 minuten winst opleveren. Maar wanneer is opzien snelst, wordt dat uitbaggeren dan? Maar als men denkt dat het begint waar toen een jongetje dat het dan klaar is. Oh, dat is vrij snel. Ja, maar er zit een hele tariering overal. En dat moet absoluut zwaarvoudig maar dat worden, waarbij het alle belang en vooral de natuurbelangen en de milieueffecten op een lichtwichtige manier het in elkaar gezet worden. Hier zou dan die doorsteek gemaakt worden ongeveer? Ja, dat klopt. Ja. Als je recht naar achteren kijkt, dan zie je daar net achter die groene ton nog een zandhaakje zitten. En als je dat volgt rechtuit naar achteren, daar zou die beoogde bochtafsnijding moeten worden gerealiseerd. Dus dan halen we de lus eruit, die hier meer naar links zo loopt. Als je die tonnetjes ziet, dat is de huidige route, die snijden we dan af. Ja, precies. Dus als je recht naar achteren kijkt, zie je in de verte dat groene tonnetje, daar zou je dan rechtdoor naartoe gaan. Ja. Daar ligt hij. Gaaf. Ja. Dus uiteindelijk bespaart het ongeveer een kilometer totaal in vaarlengte. Goed zo, doe maar. Goed zo. Goed zo hoor. Goed zo. Goed zo. Ja, we gaan bij onze dochter op bezoek. Oké. En zij heeft nu vakantiewerk op Ameland. En begin september gaat het over bij een ander bedrijf voor stage. Bij een banketbakker. Oké. Dus je wordt een soort eilander. U bent uw dochter zo meteen kwijt aan het eiland. Dat hebben we al wel gezegd samen, ja. Van nou, dat kon wel eens anders gaan worden met haar. Ja. Oh, ja? Ja, ze heeft al eerder stage gelopen op Ameland, bij Sier aan Zee, Ja. de eerdere STOK. Ja. Dat vond ze zo leuk dat ze nu ook weer vakantiewerk en stage gaat lopen. En waar woont u zelf dan? Dalfsen. Kom maar, Kika. Kom maar. Kom maar. Gaat goed. Goed zo. Goed zo. Goed zo. Vertrouwen, vertrouwen. Wat goed. Op het baggerskip had matroos Sjoerd Hipma wat controles uitvierd. Nou, alles onder controle? Alles onder controle. Ja? Ja, zeker. Ja, dat het nog. Moest even wat checken of zo? Ja, even een keer in de machine zien dat alles nog wel goed is. De uitdenk en bijvullen. Oké. Nou, dat is de tank, hier in het midden, een grote tank met die piep zit. Ja. En dan hebben we nog een andere tank, die pompt het daar weer uit. En dat is de tank. Ik wil de groot nou wat aan het zien. En dan ik dat dier dus ook een tientje van hem krijgen. Dus bij deze heb ik een tientje van dit goed. Bij een oertocht komt het geregeld voor dat de kapitein van het schip contact had met de baggeraar. Ja, hier is een schipper-eigenaar die komt uit Harmelingen met zijn schip de Ameland. Ja. En daar hebben we elke rit wat contact mee. Oh ja? Ja, ook met als wij een ondiepte tegenkomen en dan zeggen we eens even tegen hem van nou, ik weet het niet meer, het wordt daar wat ondieper. Nou ja, als het echt een calamiteit is, dan proberen we daar wel direct op in te spelen. Ja. Want ja, wij krijgen wekelijks peildata, maar dat kan soms met de dag verschillen. Dat kan ook in een dag ontstaan. Dus als we daar een opmerking over maken, dan proberen wij daar wel actie op te ondernemen. Het baggerskip had hem volzogen en maakt zijn lading nou kwijt. Er zijn 2 plakken op het water werd dat kin. Ja, wat gebeurt er nu? We zijn nu het materiaal aan het storten. Er zijn vastgestelde locaties waar we het materiaal weer los kunnen laten. Nu wordt het materiaal losgespoten onderin Beun. En aan de zijkant zitten een paar uitlaten, zeg maar, een paar pijpen met een afsluiter. Die staan nu open en het materiaal verdwijnt hier weer en komt op de stortlocatie terecht. Die stortlocaties zijn dusdanig gesitueerd dat het meeste materiaal of hier blijft liggen of in een aantal gevallen op de Waddenzee mee naar buiten gaat. Maar in ieder geval zo min mogelijk weer terug in het systeem komt. En dan heel hard varen en dan zijn we misschien diezelfde vracht weer voor. Ja. Nou, jullie hebben elkaar gevonden dus. Ja, klopt. We hebben elkaar gevonden, ja. En jij bent een beetje verkracht aan Ameland, heb ik begrepen. Ja, ik ben helemaal hier. Ik werk hier, ik ga hier stage lopen. Ja, en als je hier kan blijven werken, zou je dat dan doen? Weet ik niet. Weet ik niet. Okay. Denk het niet. Nee? Nee. Nee, ik denk het niet. Jullie denken van wel. Ja, nou, nee of tegen. Het is wel een leuk adresje om natuurlijk zo nu en dan eens even naartoe te gaan. Ja, dat is waar. Ja, maar je vindt het eiland wel leuk? Of? Ja, ik vind het eiland heel leuk. Ja. En de mensen die ik leer kennen.
Allemaal gezellige mensen, je kunt met iedereen opschieten hier. Ja. Ja, mooi dat hij mee is, hè? Ja. Had je niet verwacht volgens mij? Jawel, ik wist het. Ik wist het gewoon. Okay. Dat kan je niet weten. Jawel. Dat kan je niet weten. Ik heb trouwens Komende waarsje in de oertocht komen er 22 koren en 28 korpsen naar Schiermonnikoog. Attentie, dames en heren, groepen. We gaan beginnen met laden. Dat past net op in je skip. En we volgen de bouw van de nieuwe snelchange naar het Ameland.